Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op schiermonnszeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht op, beleven te deze keer. Blommen. Er lijkt een brief bij Beer op een matte. Ja, wees, ik zag het. Een brief van mij. Oh, wat zou dit kreun hebben? Hij maakt de brief open. Ja, lees voor. Is het een liefdesbrief? Vreegt Jannie nieuwsgierig. Wacht je nou even, Jannie. Ik zal hem even voorlezen. Lieve Beer Boeloe. Ik heb een heel mooie schilderij maken en dat wil ik je graag zien laten. Hoi, Wieke Wrotmoes. Ja, mooi van Wieke. Een schilderij. Nou, ik weet wel een leuker cadeautje. Maar Beer loekt zijn beste kleren aan. Een mooie hege hoed en een strik. Oh, en net te vergeten, een prachtig bosk blommen. Zo, nou, wat zal Wieke mij knap vinden, zo? Oh, nou ja, zo'n schilderij. Ik weet net altijd wat ik daarvan vinden moet vanzelfs. Nou ja. Ja, nou, zo het willen dan maar, hè? Bij Wieke. Oh, ik ben ook even voor het jaar. Ik zoek even bij Pieter niet. Beer jet het al niet meer. Zak je het erop in hem zelfs. Sjongter. er. Tralala, Wieke vindt mij de leukste, de knapste en de leerste. Hi, Beer Boeloe. Mooi, dat is de best. Wat zus er geweldig uit. Mooie hoed en zo. Hoi, Wieke. Ja, hè, mooi. En wat voest van mijn blommen? Prachtig, hè? Maar, ren maar even bij. Zo, daar is het schilderij. Als het mooi viest, dan moest het haven. Want ik heb het van die schilderij. Aardig, hè? Wat vies toe van het schilderij? En zo Beer het ik mooi vinden? Tja. Dat moeten we morgen. Maar waarom wacht je vanzelfs? Ja. En voorast lekker sliepen.